God heeft een plan met u. God, zijn plan zal niet stoppen met u. God heeft u kostbaar en hoog geschat. U bent niet zomaar hier op aarde. Je hebt een doel. Je bent hier op aarde met een doel gekomen. En God houdt van u. God heeft u uitgekozen om ook in zijn koninkrijk deel van te zijn. Want in Jeremia 43 vers 4 zegt hij dat hij u kost, dat hij u kostbaar vindt en hoog geschat. Hij heeft u dus niet als klein schepsel gezien. Hij ziet u dus niet als een klein schepsel zoals de wereld naar u kijkt. Nee, hij heeft een grotere plan met u. Hij ziet u groter, hij schat u groot in. Dat betekent dat u voor hem oneindig veel waard bent. Oneindig veel waard. En daarom zegt hij ook in zijn woord, ik heb ook anderen laten sterven voor u. Om u een leven te houden. Om u een nieuw leven te geven. Een nieuwe toekomst. Een nieuwe plan. En een uitstekend plan. Een plan dat zal slagen. Ik wil u vandaag zeggen, God houdt van u. En zijn plan zal oneindig eeuwig met u doorgaan, omdat zijn liefde eeuwig is.